Oké, jongens, we hebben een trompet nodig. Ja, check. Een klarinet. Ja, check. En dan tot slot nog een tuba. Ja, check. Nou, het LBM Familieorkest is er helemaal klaar voor, hoor. Het Familieorkest is een projectorkest van de Limburgse Bond van Muziekgezelschappen. Een paar keer per jaar komen we bij elkaar om te repeteren en om op te treden. En de naam van het orkest is Dwars. Iedereen mag meespelen. Opa, oma, tante, oom, neefje, nichtje, hoe meer generaties, hoe beter. Zo maken we samen een muzikale dwarsdoorsnede van de Limburgse Hava-orkesten. En als je denkt dat we een doorsnee orkest zijn, dan heb je het helemaal mis. Het Dwars Familieorkest is één grote familie. Kom het zelf ervaren. Schrijf je samen met een familielid in via lbmblaasmuziek.nl. Want samen muziek maken is toch het allerleukste? LBM, toonaangevend in Limburg.